Een hele goede avond. Zo dadelijk de persconferentie van Mark Rutte, waarin grotendeels die lockdown in stand zal blijven. En we weten, de vrijheid moet gaan komen dadelijk van de vaccins. En die vaccins, daarvan weten we, in Engeland, in de Verenigde Staten, Israël, gaat dat veel beter nog steeds dan in Europa. Wat kan er beter? Wat moet er beter? Want er wordt hier over gesproken met de Raad van Ministers op donderdag en vrijdag. We gaan het erover hebben met Vera Tax, die kennen we van de Partij van de Arbeid. Zij praat onder andere over het vaccinatiepaspoort. En Jeroen Leenaars, die kennen we natuurlijk van het CDA. Het is ook de man die gaat over bijvoorbeeld de burgerlijke vrijheden. Daar zit hij in de commissie. Ria Katz is de EU-correspondente van het Financieel Dagblad. Zij zag hele interessante passages in het contract met AstraZeneca. En in de Verenigde Staten, in Vermont, praat Eline Altenburg mee. Zij is van Herstel.nl. En zij dacht, goed, die openingen, dat kan eigenlijk allemaal veel sneller. Een spannende uitzending. Vanavond gast in het Europees Parlement in Brussel. Ja, van harte welkom vanuit dus inderdaad het Europees Parlement. En als u denkt, wat zagen die gasten er allemaal mooi uit? Dat kan inderdaad, want de kappers die zijn in België nog gewoon open. Maar goed, corona dus eigenlijk wel een heel spannend dossier. Met name omdat het natuurlijk heel erg de beeldvorming rond de Europese Unie bepaalt. Komende donderdag en vrijdag, Raad van Ministers hier bij elkaar. Daar wordt er gepraat over de vaccinatiestrategie. Afgelopen week moest Ursula von der Leyen, de voorzitter van de Europese Commissie, als spitsroede lopen. Dat gebeurde bij het Europees Parlement. En zij had het onder andere over die strategie voor wat betreft de vaccins, de ontwikkeling en de productie. À juste titre, nous étions tous très concentrés sur le développement du vaccin. Mais globalement, nous avons sous-estimé la difficulté liée à la production de masse. Ja, en dat moet dus beter. En daarover wordt komende donderdag en vrijdag gepraat. Vera Tax, van harte welkom. Fijn dat u er bent. Wat moet er uitkomen? Ja, er moet uitkomen dat de belofte die is gedaan door de farmaceutische industrie, dat die ook gestand wordt gedaan. Dus dat wat er beloofd is om te leveren, dat geleverd wordt. En zoals we horen zijn er dus problemen met de productie van de vaccins. Dat is op zich begrijpelijk. En dan is de vraag, hoe kun je zo snel mogelijk die productie verhogen? En dan is het gewoon belangrijk dat of AstraZeneca het recept vrijgeeft zodat anderen kunnen gaan produceren, dat je dat vrijwillig doet, of dat je dat eventueel als EU afdwingt. Ja, mevrouw Katz, u heeft die contracten gezien, heeft er ook veel over gepubliceerd en getwitterd afgelopen week. Ja. Waar zit de pijn met AstraZeneca? En hebben ze inderdaad stiekem aan Engeland geleverd, waar ze ook zitten met hun hoofdkantoor? Dat wordt dus nu onderzocht in Europa. Waar zijn die vaccins gebleven? Het is wel zo dat er inderdaad productieproblemen zijn bij één fabriek in België. Of tenminste waren. Ze zijn nu wel aan het inhalen. Maar ja, dan is nog steeds de vraag, waarom heeft Engeland dan wel veel vaccins gekregen? En is er inderdaad wat van de Europese belofte naar Engeland gegaan? Daar lijkt het wel op. Ja, maar we gaan het horen deze week. Ja, Engeland was gewoon veel eerder. Die hebben eerder het contract gesloten. En daarom gaan ze voor. Dat zeggen ze. Maar vorige week is het contract van AstraZeneca boven tafel gekomen. En daaruit blijkt dat zij 1 dag later hebben getekend. De topman van AstraZeneca, dat is de heer Soriot, die heeft gezegd, nee, maar dat was helemaal niet waar. 3 maanden eerder was Engeland. Maar in het contract staat heel duidelijk, er is alleen maar een intentieverklaring geweest. Dat is natuurlijk wat anders dan een contract. Dus ze waren daadwerkelijk 1 dag later dan de EU. Dus ja, hij heeft wat uit te leggen als hij hier donderdag in het Europees Parlement komt. En hij heeft nog wel zo'n mooie bonus gekregen voor inspirerend leiderschap. Ja, vanwege inspirerend leiderschap voor de crisis. Ik neem aan dat Jeroen en Vera daar ook naar gaan vragen van waar was dat inspirerend leiderschap dan? Ja, want daar hebben we eigenlijk, Jeroen Leenaars, Europa ingeschakeld met de gedachte van ja, als er dan gevoeteld wordt, Nederland als kleine partij heeft dan bijna geen standing, heeft niet het gewicht om dat af te dwingen. Europa zou dat wel moeten kunnen, maar nu wordt Europa ook eigenlijk gepiepeld. Ja, het ging natuurlijk niet in eerste instantie om voetelen te voorkomen. Waar het om ging is dat je wil voorkomen in Europa dat alle landen met elkaar gaan concurreren om vaccins. Zodat er minder vaccins in totaal voor Europa beschikbaar zijn en ze veel duurder worden. Ja, en ik denk dat we daar ook op dat moment was Amerika was al achter de vaccins aan heel vroeg. Die probeerde zelfs de Duitse CureVac te kopen, hè? Ja. Trump. We weten, China was bezig, Rusland. Dus in dat krachtenveld wil je natuurlijk als Europa een beetje goed beslagen. En daar heb je Europa nodig, omdat je dat als individuele landen alleen
niet kan. Dan moeten we juridische haarkloverij, hoe die contracten er precies uitzien. Maar wat in ieder geval wel blijkt is dat AstraZeneca en haar topman niet op alle momenten volledig de waarheid heeft gesproken. En dat we ook niet moeten vergeten dat de Europese Unie meegefinancierd heeft aan de ontwikkeling van het vaccin, maar ook aan de productie van het vaccin. En het is heel cru om dan een vaccin waar wij zelf aan meegefinancierd hebben te zien verdwijnen, bijvoorbeeld naar Engeland, en dat we hier zelf tekorten hebben. Terwijl in een eerder stadium, toen er in Engeland tekorten waren met de productie, er wel vaccins vanuit Europa die kant op gegaan zijn. En daar zal deze meneer Soriot aanstaande donderdag hier in het parlement in ieder geval verantwoording over af moeten leggen. En inderdaad, precies zoals Vera zegt, er moeten echt stappen gezet worden in heel Europa om ervoor te zorgen dat die productie weer op peil komt, zodat we zo snel mogelijk, zoveel mogelijk, wat beloofd was, ook kunnen leveren en kunnen gaan vaccineren. Ja. De Duitse ministers, een aantal van hen, hij is echt boos. Die zegt van, ja, wij hadden bij BioNTech eigenlijk dat vaccin hadden we min of meer ontwikkeld, geproduceerd, ook met Duits geld, met Duitse subsidie. We hadden dat Europa helemaal niet moeten laten doen. Europa is er eigenlijk niet geschikt voor. Wij moeten dat zelf proberen. Hebben ze dat gelijk? Nee, dat denk ik niet. Ik denk ook dat, het ligt eraan ook wie daar in Duitsland over spreekt, dat daar wel echt verschillende verhalen over rondgaan. Uiteindelijk was het natuurlijk met terugwerkend kracht altijd heel makkelijk om te zeggen, we hadden dat vaccin moeten hebben of dit vaccin. Op het moment dat die contracten gesloten werden, was AstraZeneca met afstand het meest hoopvolle vaccin wat snel geproduceerd zou kunnen worden en wat ook veel geproduceerd zou kunnen worden. Europa heeft ervoor gekozen, ook op vraag van de lidstaten, inclusief Duitsland, om een soort diverse strategie te hebben, zodat we niet op één fabrikant inzetten, maar op een veelvoud aan fabrikanten, zodat we zeker vanaf begin dit jaar kunnen gaan vaccineren. En ik denk dat achteraf gezien, ja, tuurlijk hadden we kunnen zeggen, Pfizer was er als eerste, daar hadden we er 1 miljard van moeten kopen. Maar dat wisten we toen niet. En ik denk dat die voorzichtigheid die we met z'n allen ingebouwd hebben, zeker niet onverstandig was. Ja, wat betreft het AstraZeneca-vaccin, ja, er zijn nu, werd bekend, nu gisteren, 217.000 doses die later komen in Nederland. Dus dat betekent dat eigenlijk die groep van de 60-65-jarigen die nu gevaccineerd zou worden, dat verschuift ook. Ja. Weken 8, 9, 10. Dus dat betekent eigenlijk tot 14 maart worden geen afspraken meer gemaakt. En mevrouw Katz, krijgt Europa nu eigenlijk de schuld voor het gepruts in de landen zelf? Nou, dat is een hele goede vraag. Ik denk inderdaad, zeker ook in Duitsland, dat het ook bedoeld is, al die kritiek op Europa, om de aandacht af te leiden van het eigen falen. Er zijn heel veel nationale vaccinatiestrategieën, zeker ook die van Nederland, die gewoon echt niet goed van de grond zijn gekomen aanvankelijk. En ja, het is natuurlijk ook zo dat Europa dan een hele makkelijke vijand is om vooral de aandacht van je eigen falen af te leiden. Vergis je ook niet, het is ook nog zo dat de lidstaten hoogstpersoonlijk aan tafel zaten. Zij hebben die inkoopstrategie mede bepaald. Ze hebben bepaald, nee, we moeten het over de prijs hebben. AstraZeneca was natuurlijk het goedkoopst. Wij moeten het over de aansprakelijkheid hebben. Als er bijwerkingen zijn, moeten we dus zorgen dat de aansprakelijkheid daarvoor, dat die bij AstraZeneca komt te liggen. Dat wij als lidstaten daar niet voor opdraaien als mensen ziek worden. Dus ja, dat heeft tijd gekost. Maar dat hebben de lidstaten ook zelf zo gedaan. En ik ben het niet helemaal met Jeroen eens van Duitsland had dat niet alleen kunnen doen. Duitsland had het juist als enige vermoedelijk wel alleen kunnen doen. Zij hebben in hun eentje zoveel marktmacht, zoveel geld, dat zij heel makkelijk vaccins hadden kunnen kopen, net als het Verenigd Koninkrijk. Maar ja, dan hadden inderdaad kleinere lidstaten wel achter het net gevist. Dat is ook gebeurd bij het Mexicaanse griepvaccin, waar uitgerekend Nederland juist eens een keer er wel vroeg bij was destijds. En Malta naar Nederland heeft gebeld van, goh, wij hebben nog niks, kunnen jullie voor ons instaan? En Nederland, arrogant toen, zei, nee hoor, jullie zoeken het maar even uit. Dus dat wilde Europa nu ook voorkomen. Ja, en Frank is natuurlijk, daar kreeg de minister ook veel kritiek op. Veel gekocht en niet gebruikt. We gaan naar de Verenigde Staten, naar Vermont. Want daar zit Eline van den Broek-Altenburg. Hele fijne ochtend voor u. Fijn dat u kunt aanschuiven. U bent van Herstel NL. En u zei eigenlijk afgelopen week met een mooie publicatie, het is tijd om de versoepelingen in te voeren, om af te stappen van het hele rigide model dat we op dit moment hebben voor wat betreft de COVID-restricties. U bent ook adviseur geweest hier in het Europees Parlement, een decennium terug, of 1,5 decennium terug moet ik zeggen. Welke uitdagingen ziet u voor Europa en welk advies kunt u meegeven? Ja, nou ja, ik zei inderdaad in de publicatie dat als je kijkt naar de wetenschappelijke artikelen die de afgelopen 10 maanden zijn uitgekomen, dan is er eigenlijk een hele bijzonder flinterdunne basis om aan te nemen dat alle strenge maatregelen die op dit moment worden genomen, dat die
heel veel goede effecten hebben op de volksgezondheid. Wat we tegelijkertijd zien is dat die maatregelen wel hele negatieve effecten hebben op de volksgezondheid. En het is dus heel belangrijk dat er naar de gevolgen van die maatregelen wordt gekeken, ook zonder vaccinatiestrategie. Want op dit moment worden die twee met elkaar in verbinding gebracht. Zo van, als we iedereen maar zo snel mogelijk vaccineren, dan volgt wel logisch dat de maatregelen wel worden opgeheven. Maar daar hebben we geen enkele garantie toe. En ik denk dat het goed is dat dat debat ook gevoerd wordt van wat proberen we nou eigenlijk nog? Maart vorig jaar wisten we het allemaal niet zo zeker en namen we inderdaad het zekere voor het onzekere. Maar op dit moment weten we vrij aardig wat de schade is. Die discussie moet ook gevoerd worden. En het zou mooi zijn als er een beter vaccinatiebeleid komt. Maar tegelijkertijd moeten daar ook consequenties aan worden verbonden als het gaat om het opheffen van maatregelen. Ja, en die garantie is niet gegeven. U zit natuurlijk in de Verenigde Staten. Hè? Het voordeel daarvan is, daar kunnen we ook zien wat er gebeurt op het moment dat er in verschillende regio's hele verschillende maatregelen zijn. De ene houdt zich heel strikt aan de coronarestricties en andere staten zeggen van ja, we laten de winkels gewoon open en we laten het gewoon allemaal gebeuren. Wat kan Europa leren van de ontwikkelingen in Amerika van de afgelopen half jaar? Ja, nou één ding is heel duidelijk. Dat dit soort besluiten dus blijkbaar niet op centraal niveau genomen kunnen worden. En dat is in Amerika zo en dat is in Europa ook zo. Want elk land heeft zijn eigen maatregelen genomen, ook de afgelopen 10 maanden. En dat is dus in de Staten, in de VS zo. Je ziet dat politiek gezien zijn al die staatjes anders georganiseerd. Je ziet ook dat de cultuur binnen die staatjes anders is. Dus hoe compliant mensen zijn met die maatregelen. Exact datzelfde zie je eigenlijk in Europa. We hebben een aantal maanden geleden een studie gedaan naar het opvolgen van maatregelen in België versus Nederland. En dan zie je dat er hele grote culturele verschillen zijn als het gaat om het nemen van eigen verantwoordelijkheid qua veiligheid, et cetera. Dus het centraal nemen van dit soort besluiten of opstellen van strategieën is heel ingewikkeld. Ook niet per se beter, denk ik. Oké. Mevrouw Tax, hier in Europa heeft ook wel eens de afgelopen weken de suggestie rondgewaard van ja, we moeten eigenlijk niet kijken naar de landen, maar we moeten eigenlijk kijken naar de regio's waar het virus zich verspreidt. En dan op regioniveau maatregelen nemen en niet zozeer per se nationaal. Bijvoorbeeld de minister van Noord-Rijn-Westfalen was daar een voorstander van. Wat vindt u daarvan? Ja, dat zijn de verschillende uitgangspunten die je kunt nemen. Het een heeft een voordeel en een nadeel. En natuurlijk wat je ziet als je op regioniveau besluiten neemt... en in Duitsland is dat makkelijk omdat de regio's daar veel groter zijn... dat je wel een overlap krijgt. Hè. Zo gauw als in België de kappers open zijn en in Nederland niet... willen Nederlanders in België naar de kapper die in die regio wonen. Dus het is niet vanzelfsprekend dat je dan betere oplossingen krijgt. Ik kan me wel voorstellen dat mensen in regio's behoefte hebben om te zeggen van ja, bij ons is het nu minder erg. Laten we dan onze eigen regels doen. Maar zoals ik er naar kijk, lijkt het me toch handiger om daar waar het wenselijk is... om het nationaal te doen, het zeker nationaal te doen. En alleen als Europa een toegevoegde waarde heeft, zou je Europees iets moeten doen. Ja. We kunnen kijken naar de situatie op dit moment in Denemarken. Want dat is eigenlijk een van de weinige landen waar het wel goed gaat. Waar de vaccinatie redelijk goed gaat. En waar ze ondertussen ook een vaccinatiepaspoort hebben ontwikkeld. Deze samen met een groot IT-bedrijf, IBM. Het is eigenlijk klaar om uit te rollen. Jeg gør nu, det er, at jeg går ind i vores sundhedsapp. Får QR-koden frem. Den bliver genkendt. Og jeg får at vide, at jeg er vaccineret, og at corona ikke er påvist. Det vi siger, det er, at det her værktøj, det er klart, og det kan bruges. Og vi er klar til at få det i gang. Jamen, jeg er glad, fordi vi tror på, at det også kan være et redskab, der kan gøre, at vi kan lave en endnu mere sikker, at vi forhåbentlig kan lave en endnu mere sikker festival til sommer. Coronapasset er et godt skridt og et godt supplement, og jeg tror også, at det kommer ret hurtigt for os, der tager på en charterferie i stedet for. Det må blive næste step. Ja, dus inderdaad, de concertorganisatoren, de reisorganisaties zijn er allemaal blij mee. En ik kan me voorstellen, de mensen in het vervoer ook, Vera Tax, dat is toevallig uw portefeuille. Vindt u het een goed idee?
Ja, ik vind het een goed idee. Ik vind in ieder geval een goed idee waar we nu al over na moeten denken. En zeker, dit is een idee waar we op Europees niveau moeten proberen tot overeenstemming te komen. Het is belangrijk dat als je een vaccinatiebewijs hebt... Ik vind het een paspoort een onhandig woord, want je hebt gewoon een paspoort. Maar dit is een bewijs van vaccineren. Alleen bij de grens is het lastig te controleren als ieder land een ander bewijs heeft. Of je kunt reizen. En daarom is het belangrijk om nu de discussie te hebben... op welke wijze zouden we een Europees vaccinatiebewijs kunnen invoeren. Met name ook om de toeristische sector weer open te kunnen stellen en te kunnen bevorderen. Maar als we nu beginnen te discussiëren, zijn we dan niet veel te laat? Want die vaccins die worden al gezet. Er zijn veel mensen die hebben er zelfs al 2 gehad. De vakantietijd die komt eraan. Nou, ik denk niet dat we te laat zijn. Wat mij opvalt is dat men vooral die discussie probeert niet te hebben. Nederland heeft daar nog geen uitspraak over gedaan. Nederland zegt bijvoorbeeld van dat is niet eerlijk naar de mensen die dan niet gevaccineerd zijn. Ja, dat klopt. Maar wat niet eerlijk is natuurlijk dat we met z'n allen niet naar buiten mogen. Onze vrijheid wordt inbeperkt. Dat is een vrijheidsbeperking. En ik vind het een beetje raar om te zeggen, nou, die discussie hebben we niet. We wachten tot iedereen gevaccineerd is. En dan mogen we met z'n allen naar buiten. Ik denk dat je dat draagvlak is er niet, zeker ook niet in Nederland. Op een gegeven moment is er een punt waarin je zegt... kunnen we alvast de mensen die niet meer ziek worden... kunnen die alvast iets doen wat andere mensen nog moeten doen... met bijvoorbeeld een PCR-test. En ik vind dat je daar het gesprek over aan moet gaan... een debat over aan moet gaan en ook tot uitkomsten moet komen. Ja, Jeroen Leenaars, kan Europa daarin het voortouw nemen? Maar het staat ook al op de agenda in Europa natuurlijk. Hè? Ook op vraag van met name de Zuid-Europese landen... voor wie de toerismesector ontzettend belangrijk is. En die zeggen, nou, als mensen gevaccineerd zijn, laat ze dan alsjeblieft weer reizen. Tegelijkertijd is het ook zo dat er nog niet heel veel bekend is... ook bijvoorbeeld over de besmettelijkheid van mensen die gevaccineerd zijn... en of ze het wel nog kunnen overdragen. En dat is wel relevant voordat je gaat spreken om die mensen vrij te laten reizen. Uiteindelijk denk ik wat wel heel belangrijk is, wat Vera zegt... Als we met vaccinatiebewijzen gaan werken, zorg dan alsjeblieft... We hebben maart vorig jaar, ongeveer een jaar geleden, gezien wat er gebeurt... als ieder land een beetje zijn eigen regeltjes en zijn eigen procedures gaat instellen. Zorg dan alsjeblieft dat je dat op een Europees niveau afspreekt... van hoe dat dan precies gaat werken en hoe dat eruit ziet. En zorg dan ook dat, je mag niemand verplichten om gevaccineerd te worden... maar zorg dat je in ieder geval een vaccinatiebewijs of een negatieve test... of een quarantaine, dat die regels in ieder geval op zo'n manier afgestemd worden... dat dat voor iedereen duidelijk en helder is. Ja. Mevrouw Cats, waar gaat het mis? Waarom komt het niet van de grond? Er wordt inderdaad wel over gesproken. Er was vorige maand, januari, ook een Europese top hierover. Griekenland wil heel graag zo'n vaccinatiepaspoort. Die economie is het allerergst in elkaar gestort door de crisis van heel Europa. En die hebben echt behoefte aan toeristen die de boel weer kunnen aanjagen. Maar ja, inderdaad, Noord-Europese landen zeggen allemaal... ja, we vinden het niet eerlijk, want we doen de vaccinatie op volgorde. Straks zijn oudere mensen gevaccineerd en jonge mensen die mogen dan nog niks... terwijl de ouderen al wel naar het café mogen. Op Twitter en andere sociale media zie je nu inderdaad al berichten van... ja, ik geef nu al een jaar mijn leven op voor de babyboomers... en zij mogen straks naar het café en ik mag niet eens naar een festival. Ik moet nog wachten. En ja, je ziet ook die discussie, met name ook vanuit Duitsland... ook Nederland worden uitgesteld van... ja, laten we eerst even wachten tot een flink substantieel aandeel mensen gevaccineerd is... voordat we het hebben over wat voor voorrechten hangen we daar aan vast. Dus dat is een hele moeilijke discussie en daar gaan ze voorlopig echt niet uitkomen, denk ik. Ja. En dat is ook wel jammer dat ze zeggen, laten we nu even wachten. Want dat is juist wat je niet moet doen. Hè. Je moet nu die discussie voeren. Zeker ook wat Jeroen zegt. Er zijn eigenlijk 2 zaken die we nu nog niet weten. Dus je kunt de discussie voeren. Wat we nog niet weten is hoe lang blijf je immuun. En kun je de ziekte niet overdragen als jij geïnfecteerd bent. Maar we verwachten binnen enkele weken tot enkele maanden die antwoorden wel te krijgen. Dus dan moet je nu de discussie voeren in afwachting van die 2 antwoorden. Zodat je, als je de antwoorden hebt, het ook meteen kunt invoeren. Ja. En dat vind ik zo jammer. Ik snap wel dat de politiek heikel is, ook in Nederland, dat er verkiezingen zijn. Maar de vrijheid die we met z'n allen hadden was dat we ons vrij konden bewegen. En die beperking, waarom zou je moeten zeggen iedereen moet maar binnen blijven tot we allemaal zijn ingeënt? Ja, ik begrijp dat niet. Ja, eerste bericht uit Israël. Die zijn overigens wel goed. Hè, dat mensen die daar 2 inentingen hebben gehad... die lijken ook verder niet alleen niet ziek te worden... maar ook niet besmettelijk te zijn. We kunnen even terug naar de Verenigde Staten... want dat is wel het voordeel als we dan inderdaad kunnen polsen in Vermont... hoe dat dan is. Dan weten we dat daar gewoon de vliegtuigen nog vol zitten... dat er ook nog volop gereisd wordt... en dat eigenlijk zo'n heel gesprek en zo'n beperking waar we het hier over hebben... dat in Amerika eigenlijk überhaupt een absurde discussie is... omdat iedereen denkt, zijn jullie hartstikke gek geworden? Of zit ik daar verkeerd, mevrouw Altenburg? Nee, absoluut waar. Ik hoor het argument nu een paar keer over tafel gaan... dat omdat we de open grenzen hebben en omdat mensen reizen...
zou dat een argument moeten zijn om een centrale beleid te voeren. En dat zie je in de VS dat helemaal niet zo is. We zijn in de VS al terug op ongeveer 70% van het vliegverkeer intern. Dus dat is aardig weer aan het opklimmen. En het is niet zo dat mensen massaal naar de zuidelijke staten afreizen om hun haar te laten doen. Ze blijven toch uit veiligheidsoverwegingen veelal wel in hun eigen staat. Maar ik vind het een beetje een omgekeerd argument om te zeggen, omdat mensen reizen, moeten we dus ook maar centraal een beleid gaan maken. En het tweede argument wat ik niet zo steek houd, denk ik, is als we maar een vaccinatiebeleid hebben, dan gaan al die maatregelen wel opgeheven worden. En dat is natuurlijk geen garantie. Want u zegt van ja, je moet eigenlijk naar die maatregelen SEC kijken en de impact beoordelen die ze hebben. En dan is misschien die balans tussen wat de maatregelen opleveren en de schade die ze veroorzaken, die ligt eigenlijk helemaal niet heel scheef. Ja, dat is per land anders. Dat is juist het punt. En mensen kunnen van Zweden vinden wat ze willen. Maar Zweden is weliswaar geen onderdeel van de EU. Maar heeft vanaf het begin gezegd, wat we niet weten, kunnen we ook geen beleid op maken. Heel veel EU-landen zeggen het tegenovergestelde. Die zeggen van nou, we weten het niet, dus gaan we heel veel maatregelen invoeren. En nu zijn die maatregelen een reden om een vaccinatiepaspoort op te gaan dwingen. En dat is natuurlijk een beetje een omgekeerde werkelijkheid. Ja, goed, het ging al over de open grenzen en we weten dat die onder de coronarestricties onder druk staan. Dat met name bijvoorbeeld ook de Nederlandse en Belgische grens best wel weer dicht is in deze periode. Er wordt in ieder geval fors gecontroleerd. En dat is juist een punt waarvan de stichting Geen Grens zegt, is niet goed, is eigenlijk heel onnatuurlijk. En die stichting, die Limburgse stichting, kreeg afgelopen week de prijs voor de Europese burger. En de mannen waren er blij mee. Is wel duidelijk gebleken tijdens de coronacrisis dat de grenzen met Duitsland opener waren dan de grenzen met Belgisch-Limburg. Die laatste waren potdicht. Ik heb zelf het gevoel dat we met de buik naar Noord-Rijn-Westfalen liggen en met de rug naar België. Terwijl we toch dezelfde taal spreken. Onze aandacht gaat niet alleen naar de bestuurders en politici, maar ook naar de burgers. Dat burgers weten wat er aan mogelijkheden zijn aan de andere kant van de grens. Wij denken nog veel te veel alleen in Nederlandse, Hollandse verhoudingen hier in Zuid-Limburg. We moeten veel meer over de grens denken en kijken. Daar is heel hoop te beleven. Als je ziet, vanuit Den Haag zitten wij in een uithoek van Nederland. En met alle problemen van een uithoek, van krimp en wat is meer zij. Maar als je hier over de grens kijkt, dan zie je hier enorm veel geavanceerde industrie. Wat bijna 10 universiteiten en hogescholen. Met een enorm cultureel aanbod. We zijn eigenlijk een hele grote stad hier bij elkaar, maar we zien het niet. Nou, we zien het niet, mevrouw Cats. Die grenzen, open of dicht, is natuurlijk toch wel echt een issue hier in Europa. De druk is groot om die open te houden. Duitsland speelt erin een grote rol. Duitsland speelt zeker een grote rol. Duitsland heeft de grenzen al min of meer dichtgegooid met Tsjechië en met Zuid-Tirol, met Oostenrijk. En de reden is, zegt ze zelf, ja sorry, wij hebben hier een behoorlijk streng beleid. Een behoorlijk, relatief, nog altijd te hoog, maar een relatief laag aantal coronabesmettingen. Dus wat willen wij? Wij willen niet dat vanuit Tsjechië het wordt geïmporteerd, want daar is de boel inmiddels al helemaal los. En zij zien ook dat vooral in de deelstaten richting de Tsjechische grens, dat daar de uitbraken zijn. Dus ze zeggen, wij houden de boel dicht. Ja, Nederland is daar heel erg bang voor. Nederland heeft heel veel contact met Duitsland. En je ziet ook dat, volgens mij in elk geval, dat Rutte en Merkel zo intensief overleggen. En dat de lockdown in Nederland nog steeds relatief behoorlijk streng is. Omdat Rutte denkt, ja, grenzen dicht met Duitsland, onze belangrijkste handelspartner, dat moeten we kosten wat kost voorkomen. Dus we zijn een beetje een Bundesland in Nederland. We zijn toch wel een beetje een Bundesland aan het worden in dit opzicht, ja. Ja. Mevrouw Tax, moet voor u ook wel een doorn in het oog zijn. Zeker als je natuurlijk ook gaat over het vervoer. Dat wel overal op verschillende plekken, ook België en Frankrijk bijvoorbeeld, die grenzen langzaam toch dicht gaan. Ja, dat is zeker lastig. We hebben natuurlijk maart vorig jaar afgesproken dat we green links moesten hebben. Hè, zodat het vrachtvervoer door kon om al onze essentiële goederen en medicijnen te leveren. Ja, nu zie je daar weer een kink in de kabel komen door dit soort ingrepen. Er wordt wel druk uitgeoefend. Zelf heb ik ook vragen gesteld aan de Europese Commissie. Maar uiteindelijk zijn het zeg maar geen wetgevingen die we hebben vastgesteld, maar afspraken die we hebben gemaakt. En dat maakt het lastig als een land zoals Duitsland toch besluit om het anders te doen. En met name ook voor de vrachtwagenchauffeur is dat heel ingrijpend. Want dan ben
betekent dat je continu moet laten testen. Terwijl je feitelijk de hele tijd alleen in je cabine zit, want je mag niet in een wegrestaurant, noem maar op. Dus het is vooral heel belastend, ook voor de chauffeurs zelf, die continu zich moeten laten testen. Ja, we moeten nog even snel terug naar de Verenigde Staten. Om nog even te vragen aan mevrouw Altenburg. Gaat u door met Herstel NL? Want er waren een aantal mensen die hebben zich uiteindelijk teruggetrokken. Gaat door de campagne? Ja, absoluut. En daar kan ik kort over zijn. En u zei de voorzitter, er was politieke druk vanuit Den Haag. Wat was dat dan? Als ik nog eventjes wat tijd zou hebben, zou ik daar uitgebreid antwoord op kunnen geven. Maar die hebben we niet meer. Maar er was, neem de tijd er was wel wat druk. Neem de tijd die u wil. Nou ja, het is natuurlijk altijd zo dat als je een tegengeluid laat horen, dat niet iedereen even goed uitkomt, politiek gezien. En dan is de vraag van, ga je zwijgen onder druk? Of ga je door met wat je probeert te doen? En dat is een debat creëren en transparantie over het beleid. En dat is wat wij doen. Ja, fijn dat u erbij was vandaag. Ik ga mijn gasten ook bedanken. Ria Katz, Jeroen Leenaars, Vera Tax. Hartstikke bedankt. Tot zover vanuit het Europees Parlement in Brussel. We gaan naar de kapper. Fijne avond.